En dat is het tijd voor ons vaste onderdeel in het programma 11 vandaag. Banken met Dree. Dree Peters staat ergens in Midden-Limburg, meestal met immers op de bank. Maar volgens mij, Dree, als ik zo achter dich kijk, sta je op de kermis vandaag, of niet? Ja, weer gewoon, dit is de Vastelovens kermis, hè. Heel traditioneel in Remun op het Munsterplein. Maar op het Munsterplein vandaag speelt zich het anders af. Kevin de Eerste van Brownies en Downies gaat een Polonaise doen met hindernissen. We zijn zeer benieuwd wat dat gaat weer. En ik ben eigenlijk ook wel benieuwd of er wel carnavalisten opkomen met dat slecht weer. We zijn met een paar carnavalisten net een keers gaan opsteken in de Munsterkerk. Dat was wel even schoon. Maar voordat ik ga zeggen wat we allemaal gaan doen, wil ik erop wijzen dat vrijdag het Cover LVK op TV11 is. Zondag de optocht van Weert als alles goed gaat. Maandag de Remunse optocht als alles goed gaat. Als de optocht doorgaat. Zijn eerste de windgebied vorig jaar. Dat was het kerstgebeuren voor de regen tegen te haaien en ook voor het slechte weer tegen haaien. Ik ga eens kijken of er hier op de Munsterplein carnavalisten vinden. Vind je vriend carnavalisten? Dan ga ik er midden tussen, kom even erbij staan jongens, wat verwachten nog van de Vastelovend? Wat gaat er nog gebeuren? Ga even naar de Donderbul. Wat is boete de optocht voor u nog een hoogtepunt de komende week? Statiefestatie. Statiefestatie is gewoon, ja, alle mensen hongerheen, is geweldig. En dan de optocht. En dan uitzingen. En dan woensdag met een enorme kater, wakker weren. De muts af, je ligt op de kast en is het afgelopen. Hè? Of denk je er nog niet van? Nee, dat denk ik nog niet van. Dat doe je nog even van me af. Ik ken al Prinsen, die hebben ze al opgenomen bij de Aardprinsen. Wat is bij u? We gaan naar het scholenverstatie. Eerst vandaag 7 donderdag. Taart te maken bij de Sligro. Daarna gaan we Is vandaag de negende? vandaag gaan we eerst negelen bij Niki. Sorry. Bij Cobertus. Dat gaan we eerst doen. En morgen 7 donderdag. Ja. Vrijdag hebben we schoolbezoeken. Zaterdag gaan we de sleuteloverdrag. Even naar de statie. En s'avonds hebben we de moezenprinses uitroepen. Mooi evenement. Kijk het eens. Jongeman, wat gaat bij jullie allemaal gebeuren? Ik begreep dat je zondag receptie hebt. Ja, Samen met Ashwin. ja zeker. En verheug je zich al op? Ja, Heb je ook goed gebeten in de mis afgelopen zondag? Want je was met 3 verenigingen in de kapel. Heeft het goed gegaan? ja, ik denk het wel. Vind dat ze het knap thuis? Dank je. Compliment. Azeroy, hoe is Azeroy? Oh, hier. Och, daar komt het. De Don Juan van de Prinsen. Hij heeft gisteren met Temdance op de foto gestaan. Eergisteren ook, gisteren weer. Hè. De veel fans, begreep ik. Onder de vrouwelijke aanhang. Zondag receptie. Inderdaad, zo'n receptie. Vergeet het weer, hè. Goh, wat? Ik heb begrepen dat kerels niet welkom zijn, alleen maar dames. Is dat zo? Ja, inderdaad. En gisteren was het ook weer een happening. Ik zag nog om 4 uur ergens vanmorgen. Wie het gezet ging lezen, zag ik nog een Prinsen door het Facebook filmpjes herkomen. Je maakt daar elke keer later van, hè. Inderdaad, het roert al wat erin zit, hè. Benutten, de 10 minuten, hè. 7 keer 24 zeggen ze, hoor. Ja. Dat is gewoon. Wienkoningin, Hi. wat ga je zich nog allemaal doen? Ja, vanavond 9. Vrijdag de scholen af. Zaterdag de sleuteloverdrag. S'avonds de moezenprinses. Ja, zondag voor de mis, moezenmis. Boerenbroerlof en naar de kerk natuurlijk, moezemis. Tim, 3. wat gaat bij Bakkers gebeuren? Ja, we moeten morgen vrijdag en zaterdag nog op de statie optreden. Dus dat gaat wel chic weer dingig. Ja, het Bakkers 3 is een beetje tegenop, maar op zich ook wel een hoogtepunt. En ja, we gaan donderdag bubbelen met die van Azeroy. Dus dat... Bakkersdrieven, ja, bakkersdrieven. Dat is eigenlijk van de meeste verenigingen in het moment. Dus toen dan symbolisch over die brug gegooid werd. Is dat symbolisch voor heel veel u. Het moment te zeggen, ja, dat waren het dan. En dan bedoelen we nog het buikbal hier en daar. We hebben hem vergeten. Helma. Ik ga nog even naar Helma. Zondag een receptie gehad. En wat gaat er nog gebeuren op jeugd de komende dag? Nou, we hebben eigenlijk iedere dag wat gaat te doen. Ja? Ja, vanavond gaan we negelen. Ja. Morgen gaan we naar het RKC, een taart bakken bij de Sligro. Ja. Morgenavond receptie bij de Schuut. Ja. Dan gaan we naar de Oud-Bieverbal. Dus heb ik geen maskers meer voor nodig, dus dat is helemaal geweldig. Hè? Ja, Ja. inderdaad. Zelfreflectie zeggen we. Ja.
Geweldig. Ja, dan gaan we het spel beginnen, hè. Vanaf vrijdag hebben we wel iedere dag feestjes. Mooi. Doe dat goed, mensen. Jongens, kom even allemaal weer in je hoogwaardig. Heb ik geleerd. Dan zeg even tegen Gans Remun. Kom met deze kantje staan. Schoep ik even de beeld. Kom even de bier. Daar is er een koning binnengekomen. Waar is jij de koning van, hè? Waar zit jij de koning van? Cabrine-schilder, zeg ik. Ja, kom even de bier van mij helemaal nu. Vertel eens, wat is dat? Nou, dat is koning van het beer. Ja. Koning van het volk. Ik kom het beer brengen. Dus besteed doen mijn weer bestond zelfs een jaar. En dat is voor 2 jaar. En ik wil geen gezin weer. Ik wil het geer voor de mensen doen. En Dus je bent beerkoning. beerkoning. En laten we er een fijne dag van maken. Ondanks het weer. Beerkoning werd ze 1 keer bedoeld, maar was dat voor... Nou, 1 keer in principe. Maar dit geeft vanaf volgend jaar in. Nou, geweldig. Een mooie gast. Is dat die adjudant? En hij heeft alle inkopen gedaan bij... Wie zie je nou? Jongens, zie je, dat is alweer een nieuw fenomeen hier. In een gemeente Wasseloven, de beerkoning, Cabrine schilder, heet dat dan. Het wapen voor een munt erop. Zijn allemaal leuk erop. Dus ja, het kan alleen maar gezelliger weer. Ik heb toch wel gisteren gemist op het Prinsentreffen. Ja, nou, dat doen we niet aan. Ik ben een koning, ik ben geen prins. Of we moeten een koningstreffen organiseren. Ja, helemaal goed. Ja, helemaal goed. De Wienkoningin, Mienkoningin, alle prinsessen, die willen ook allemaal een eigen feestje. Wat zoals, ik kan het hier, Bienefien vergeten. Fien, ga eens even de koning staan. Want we ene koning is even een paar prinsessen zetten. Kom eens even, al die vrouwen hier, de bier. Laat eens even zien. Koning, hé, dan is de koning de Riek, hè, jongen. Dan is de koning de Riek. Nu zeg ik er een munt. Dat kan alleen maar zonder maken. Stop wel wat de bier. Zonder vaste laat, wat zou ik binnen zeggen? Tegen de van TV11 zeg ik, we komen de volgende week weer terug. En dan zullen de prinsen van Remun weten wie vergeet dat we bij een hebben gehad op de blauwe maandag voor het goede doel. En dat gaat voor na de evaluatie bij de burgemeester. Gaan we de cheque aan die mensen geven die voor het goede doel afgelopen maandag in ieder geval in de boekel waren. Bedankt voor uw komst allemaal. Je hebt goed gedronken, je hebt goed bier gedragen aan het goede doel. En een gedeelte van die centen komen ook naar de jeugd van ons vastelandsverenigingen. Weet je allemaal, de schone vastelavond dat Gerard heb, hebben de lui die naar TV11 kijken en ook. Vastelavond samen. Ze moeten zich opwarmen. Als de kom op u mee, want we zien ik staan op die TV11.